Echt een lieveling van het publiek, een lieveling van Ajax, een kind van Ajax. Freek Jansen, jij was erbij daar in Oostenrijk als verslaggever voor Voetbal International. Je schreef een prachtig stuk over dit voorval. Je was een plan om alles te schrijven over die oefenwedstrijd, over het hele trainingskamp. En hier ging het allemaal over. Kan je ons meenemen naar dat moment, die zaterdagmiddag? Ja, dat kan zeker. Het begon eigenlijk als gewoon inderdaad een alledaags oefenwedstrijd. Het was de eerste oefenwedstrijd van Ajax. De eerste oefenwedstrijd onder nieuwe trainer Marcel Keizer. Tegen een Duitse tegenstander. In een Oostenrijk dorpje waar heel veel Duitse supporters waren. Ook opvallend veel Ajax-supporters. En dan is er bij zo'n oefenduel eigenlijk altijd een beetje een jolige sfeer. De Duitse supporters begonnen al te zingen dat Nederland zelf toch niet naar het WK ging. En de wedstrijd begon. En Keizer die besloot om met 2 verschillende teams te spelen. En Nouri die zat in het tweede team, dus die kwam in de rust erin. En met de rust stond Ajax met 1-0 voor. En het ging eigenlijk alleen maar over voetbalzaken. Bijzaken zou ik bijna willen zeggen. En nou ja, die tweede helft die kabbelde ook voort. En het was eigenlijk voetballend heel interessant om te zien. Ja, tot de 71ste minuut. En de bal was aan de rechterkant. En aan de linkerkant viel Nouri neer. Hij viel niet eens direct neer. Hij ging door zijn knieën en hij ging liggen. En ik stond daar, ik stond ook aan die kant daar 20 meter vanaf. Maar je volgt de bal, want daar ben je mee bezig. Dus ik heb het op dat moment zelf niet goed kunnen waarnemen. En dan zie je een speler liggen. Nou ja, zoals iedereen weet, in een voetbalwedstrijd, daar liggen 90 minuten tijd liggen, denk ik wel 40 keer ligt er wel een speler. En hij had natuurlijk ook begin van de week heel veel last van zijn enkel. 2 dagen niet getraind. Dus het eerste wat ik dacht, hij heeft last van zijn enkel. Maar al snel zag je dat de teamgenoten Klaas van Huntelaar en Karel Eiting, die raakten in paniek. Echt binnen een paar seconden al dat de clubartsen erbij moesten komen. Dus de clubarts van Ajax kwam erbij, die van Werder Bremen. Ja, en wat er vanaf dat moment gebeurde, ja, dat is nog steeds moeilijk te bevatten. Want het is iets wat je helemaal niet kent op een voetbalveld. En dat is ambulance bij, dat is het afdekken met schermen eromheen. Nou ja, uiteindelijk de trauma. De Ajax-spelers aan de kant in tranen allemaal. Ja, het was vooral het moment, en dat is denk ik, gevoelsmatig is lastig inschatten, maar het was na 20 minuten dat die schermen eromheen zaten. Iedereen bleef ook kijken. Dat moest eigenlijk ook, want het was een klein dorpje. Niemand mocht eigenlijk weg, omdat anders de straten vol zouden zijn. Dan had er ook geen ambulance goed bij kunnen zijn. Maar het moment was eigenlijk dat je na een minuut of 20 echt die reanimerende bewegingen door de doeken heen zag. En dat was een moment, dat zal denk ik niemand snel meer vergeten. Want dat was een moment dat eigenlijk iedereen in shock was. Het was al muisstil. Op dat moment, die hele jolige sfeer was helemaal weg. Ja, en op dat moment zag je mensen bidden, zag je mensen huilen, zag je ook supporters van Werder Bremen, van Ajax, iedereen. Ja, die kon gewoon de emoties niet meer de baas zijn. En de spelers voorop. En nou ja, goed, vervolgens kwam de traumahelikopter. En het was wachten ook op het eerste bericht. Want niemand wist eigenlijk, iedereen bleef natuurlijk op afstand, ook de spelers. Dus het was heel erg gissen van hoe erg is het. En wanneer werd er bekend dat dat hart weer aan het tikken was? Nou, de verloop van tijd was die traumahelikopter was ook geland. En toen ging Ajax, wat echt complimenten hoe zij dat ook allemaal eigenlijk hebben gemanaged. Hoeveel je dat zo mag noemen. Maar die kwamen toen, de persverlichter, Miel Brinkhuis, die lichtte de spelers in. En toen zag je de spelers ook van het veld gaan naar de kleedkamer. Wel huilend. Maar toen zag je wel aan hun gezicht, ja, dat Nouri wel weer inderdaad, dat het hart wel klopte. En even daarna, toen riep hij ook de media bij elkaar. En ik was er met 4 andere collega's. Hij, de trainer? Nee, de persvoorlichter. En die gaf echt puur feitelijk aan wat aan de hand was. En dat verspreidde zich snel door het stadionnetje heen. Ja, en dan was toch een zucht van verlichting. Ja, dat het hart klopte. Want het was krankzinnig dat je daar de aandacht op moest vestigen. Ja.